Goeie. Hallo. We zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Oh, wat leuk. Ja. En de vraag is, wat hing het op jouw boppen de bank? Wat bij u boven de bank hangt. Bij u boven de bank hing via de nek, dat is die onder het raam. Oh. Maar we misschien dan toch even zien. Ja, natuurlijk, kom maar in. Hartstikke idee. Wat leuk. Wie heeft er onder de Friesland? We zitten er boven de bank. Och, wat leuk. Wat goeie. Hoi. Dat wordt uitzond Ja, natuurlijk. zeker. Wat leuk. En wat is er met jou, Loos? Ik heb Parkinson. Parkinson. Ja. Oké. Ja. Dus en dan moet je bij Lism blowen, eigenlijk? Nou, ik ben heel gauw moe. Juist. Oké. En smiddags dan leg ik altijd even. Oh ja. Juist. Ja. En waar je hem je together? Of Ja, wij zijn together. Ja. Ja. Oké. 2 zussen. Gezellig. Ja. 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 Ja, ik ben mantelzorger, hè. Ja, precies. En hoe lang woon je hem hier al? We zijn hier nou 26 jaar together. Zo. Ja. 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 Dus hij de mem die bestaan. Dus mem die weer 53. Oh. Die een tumor in de holle. Nou is hij die kreeg onverwachts een hartinfarct. Die weer binnen 2 minuten weer vet. Ach. Nou, dan hebben we nog een oudere zus. Die met 53 worden. Nou ja, dan blijven we mij te hoor van de hele huishouding. Juist. Ja. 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 En Ja, dan kregen we deze klap er nog voor rennen. Ja. Ja, verder ja, ze doet het verder aardig goed. Het bloed gelukkig stabiel. Oké. Dus ze oude druk en dan gingen we met de rolstoel. Oh ja. Dus daar redden we te Ja. En heb je nooit gedacht van misschien iets met de leefde of zo, dat je op die manier... Doorrekkers Ja? een Dierpunt. heel Oh. teerpunt. Ik heb een relatie gehad van 3 jaar. Toen was ik 24, denk ik. Ja. En het is op die en andere manier is dat uitrekken. En heel veel verdriet van gehad. En na de tijd, Nee? nee. Toen hier in mijn bekomst. Ja, hè? Ja. Ja. Dat is mijn enige grote liefde geweest. En nee. En heb je dan wel eens contact met hem of zoiets? Of, Ik zag hem nog wel eens. En dat, ja, aan de beide kanten geloof ik dat het nog wel een beetje zeer doet. Maar mijn grote liefde leidt nou hier. En daar doe ik alles voor. Dit is een kleine donder. Die is nog jong zeker, of net? Nee, ze werd 12. 12. 12. En hing het ze daar op die poster dan? Ja, dat is ik. Zo. Ja, dat is ik. Maar, en daaronder, dat is Jezus zeker? Ja, Maar de poes is nog groter als Jezus eigenlijk. ja. Maar ja, Jezus, dat is dus grootste vriend, hè? Oké. Ja. Maar als we dat net hier dan, daar moeten we de kracht van krijgen. Juist. En als ik dat net krijg, dan, als we dat net krijgen hier, wat we alle verleden hebben, nou, dan weer met de nooit doorheen gaan. Nee. Nee. Maar dat zeg ik, het ben heus wel eens verdrietige momenten, hè. Heus wel. Ja. Het is niet altijd even makkelijk. Het ligt aan de buitenkant, ligt het wel, ach ja, hè, we schalen jullie er wel terug. Maar ja, van binnen dan, ik zeg wel eens een Pia, mijn zus. Ik zeg, ik heb een hoofd vol zorg en ik heb een hart vol verdriet. Och. Ja. Ja. En wat doe je dan om het een beetje... Ach, Blij? ach, ga dan wel eens joch. Dan denk ik, ach. Ben ik nog blij dat ze er nog is. Oh ja, ja. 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 Dus, en we doen het goed together, zeggen ze. Dus, hè? Ja. Komt allemaal wel goed. Ah,
Hè? Ja.